niet leutig. Maar hey, welkom bij een nieuwe stream en ja, wij spelen dus obviously Vampyr vandaag. Maar ja, obviously, ik denk dat obviously is. Oeh, het staat al deftig op Twitch. Ik vind het al leuk, we zijn al content. Hè? Mag wel. Ja, heel blij dat we terug op Twitch zijn, uiteraard. Vandaag is het Vampyr. Het is nog altijd Spooktober. Op mijn Twitch kanaal. Als je dus ziet, eigenlijk nog andere streams van mij op deze maand. Het is allemaal spooky. Wat wil ik nog weten? Ja, mijn muziek komt erop. We hebben wat van alles op. No worries. I can't read. But hey, welkom bij een nieuwe stream van mij. Be sure to check that out. Even kijken naar de nieuwste voilà, de latest followers. Dat is wel vergeten, hè? De laatste volgers. Dus als je een van de laatste volgers bent van de stream, of zelfs gewoon van in general, dan is het inderdaad een shout-out. Het is er allemaal gewoon de laatste drie. Want het wordt heftig. Dus de drie laatste volgers wil ik wel even vertellen. Dus een dikke merci de volg. CDV 1917. Thank you. Because I always forget. En Sylvia 59. Ja, we gaan een keer een standaard een minuutje wachten, just in case, hè. Dan is er nog een minuutje weg. Just in case. Dus we zijn aan chapter 6 gekomen van Vampyr. Wat is er gebeurd vorige keer? Van alles en nog wat. Er zijn mensen doodgegaan waar ik niet van had verwacht. Yes, I'm talking about Swansea. Yes, I'm talking about Swansea. He died. Did I kill him? No. But he died. Eventually. Alone. In the dark. Rats. But I didn't kill him. So I didn't get to eat. But then again, he did die alone. And yeah, in the dark. But yeah, whatever, right? Shit happens. Shit happens. So yeah, let's just blast into it, I guess. Voila, there we are. Vampyr. There we are. There we are, there we are. Zonder de planning, hè, zie je vroeger. Dus we zijn altijd een beetje vroeg. We zijn altijd even vroeg, maar we proberen het. Dus ja, ik ben heel benieuwd naar chapter 6. Benieuwd hoe dat gaat zien. Bij chapter 5 zijn er denk ik 3 doodgegaan. En 1 waar ik het totaal niet van heb. De battle van chapter 5 was zo best. Het was zo niet heel moeilijk. We hebben al andere battles gekend met Mary. Mary. Yeah, that was hard. That was something. That was so hard. So that was Mary. Yeah. De camera staat op de level. Ik heb nog vandaag team gestuurd erover. Naar it just, yeah, the same thing, yeah, okay, let's just get into it. Dus ja, dat was chapter 5, dat was heel speciaal. Moeilijk,
ça va wel. Het is meer je weg zoeken dan echt moeite erin steken, zou ik maar zeggen. Maar het viel wel mee. Dat is beter dan die andere apps. Dus, het viel ook eigenlijk echt wel mee als je de timings bekijkt. Vampyr duurt gewoon lang omdat je gewoon heel veel moet zoeken. En sure, dan duurt het spel ook gewoon wat langer. Omdat je gewoon meer moet zoeken. It's a thing. Is het leuk? Nee. But it's a thing. So yeah. It's a thing. But hey, welcome. Ja, oké, dit is gewoon echt wel een loading screen. Nu kun je zo niet zeggen van nee, dit is geen loading screen. Oké, we zijn dus bij mijn mansion. Oké, dus nu moeten we weer talken bij Lady Ashbury. Ik ga wel even weer kijken wat het juist is, maar dat is dus hier bij de North Docks. Prepare to fight a disaster, vind ik al niet leuk. Dus het show dat ik het niet leuk vind. I'm kidding, hè, dat is zalig. Kijk zo, de River Thames. Anyways. Nogmaals, ik ga nog eens iets zeggen dat je misschien niet zo leuk vindt, maar als je heel veel achtergrondgeluid hebt van bijvoorbeeld een kermis of iets, ja, het is een kermis voor de rest van de maand nog. Maar dat is wel leuk, dat is wel leuk. Het brengt... ja, nee, het is gewoon leuk. Can't really say anything about it. Alhoewel moeten we eerst even kijken naar de serie. Dat is wel handig. Laten we gewoon even kijken. Is dat niet allemaal? Ah nee, dat is helemaal. Pneumonia? Ah nee, sepsis. Ah, ik heb niks op pneumonia eigenlijk. Ah, maar ik heb ook geen pneumonia. Maar ja, uiteindelijk mijn serum is dat vast. Mijn stamina serum. Maakt. Geen idee wat. Dit, nee. Oké. And this lady comes on and I don't know who she is. Who is she? Hi bitch. Oké, voilà. Gewoon naar rechts, links. Dat balkje gaat ook wel tonen. These leaflets were telling the truth all along. Dat balkje is niet zo. Het balkje is er, hè, maar dat is gewoon zo goed. Ja, weet je wel. Die is er, maar dat is ook zo. Het is goed gevonden, hè, dat balkje en het ding. Dan ik hem. Ik kan even zo stress dat we weer niet open kennen. Ik ken dat sowieso af en toe zo van, oh nee hè. Nee hè. Maar het ging open, ik ben content. Het werkt. Best be on your way home. Go home, sir. Are you deaf? Stop now! Ik weet niet. Het is anders op zich. Ik kan het proberen. Nee. Auw, fijn. En eigenlijk technisch gezien nu mijn camera ook op dingen dat ik nodig heb. Daar heb ik niet op nagedacht. Maar hey, maakt niet uit. Uiteindelijk staat het echt overal in de weg. Ik kan niet kiezen. Het is overal. Alleen niet naar de zak, hè, maar zo. Like, overal staat wel iets wat ik lees.
XP. Sure, maar het is wel handig als je je XP aan dingen zet. Dus ik heb ook geen zin om continu mijn dingen aan te passen, mijn camera positie. Sure, that's your no-go. Ja, we zijn al donderdag. We zijn al bekend aan het einde van de week. Hoe is al de week verlopen? Tell me. Ja, voor mij is dat wel een beetje doorgesparteld vandaag vooral. Als in, ik heb 2 uur eigenlijk niet gewerkt. Allee ja, 10 uur uitgevoerd hoe dat ik iets moest doen en het andere uur een collega gehad. Technisch gezien, ik heb wel gewerkt hoor, maar ik heb ook niet gewerkt tegelijk. But yeah, shit happens, we try. Try to do it ook. They always like, okay, geen probleem. And I'm like, yeah, but still, I suck. They're just like, ja, komt wel. Ik moet dat gewoon nog wel leren en dan is alles oké. Ja, dude. Het programma sukt gewoon om te werken, ik weet niet wat. What good fortune brings you back to me, Jonathan? Het is nog gewoon gelukt. What is it, my dear? I'm afraid it's bad news, Elizabeth. The worst, Was- actually. Please, speak up. Stem is echt gewoon veel te... Oh. Edgar is no longer in McCullum's grasp. I resolved that matter. Where is our good friend now? Is he well? He was mortally wounded. I put an end to his misery. That is terrible, Jonathan. And yet you did what you must. The poor man. Edgar Swansea was responsible for the Skal epidemic, Elizabeth. It was he who unleashed the deadly scourge upon London. What? Are you certain? This is the most terrible accusation of all. He confessed everything to me. He sought to cure the disease, to exploit vampire blood to stop the epidemic. But he unwittingly gave birth to a catastrophe. All those poor victims. How could he do it? What happened? Edgar's behavior was beyond lunacy. He had neither the discipline, knowledge, nor the proper facilities to conduct blood experiments. I must say I'm shocked, Jonathan. Who would have thought it? And the poor patient. Let me guess. It was Harriet Jones, was it not? Yes, She knows. that explains knows. how Doris Fletcher was infected, Oh my god, she and knows. how she became an Icor. She secretly visited her mother at Pembroke. Then we have no choice. We must act quickly, Jonathan. We must return to the sewers and put an end to the threat poor Harriet embodies. I have one more matter to discuss with you. Harriet Jones was the primary case, but do you know what a healthy carrier is? There is a tone in your voice that frightens me, Jonathan. What are you trying to say? It was your blood Edgar used for his experiment on Harriet Jones. What? No. No. This can't be. Oh, Elizabeth, are you all right? no, I have to go. What do you mean? Leave me alone. Save the city, Jonathan. Save what can be saved. Elizabeth, I need answers. Why did your blood Stay cause away this? from me. Please. I swear I never was your Wait! enemy. No! Elizabeth! She's also a vampire. Huh? Oh, ik wist deze niet. Of ik wist deze wel, maar niet meer na mijn hersenschudding. Did someone knew? Did we knew once? Nu moet ik echt gewoon al mijn streams gewoon herbekijken. Deze is dus handig, dit staat trouwens ook allemaal op YouTube. Maar ja, dat is handig. Dat is handig aan streamen. Weet je wel, dat je zoiets niet meer weet, kun je zo wel terugkijken. I found it. Okay, sweat. Gather the ingredients for the antidote. Obtain a drop of William Marshall's blood from Lord Redgrave.
Obtain a drop of King Arthur's blood from Geoffrey McCallum. Search for insulin in the old work of the Pembroke Hospital. Nee, dat is checken op de kaart. Ah, hier is niks meer. Nee. West End, de hospital. Nee, helemaal daar. Dan gaan we naar West End eerst. Waar die West End, gest. Al dat rennen ook weer. Sowieso weer random battles. Het is gewoon Pokémon. Het is gewoon Pokémon. Maar dan voor... Ik wil niet zeggen adults, but adults. But not adults, because we still play Pokémon. Of course. Of course we still play Pokémon. En ja, ik bedoel... Did I ever stop? Would I ever stop? No. Ik speel Pokémon al sinds mijn 6 jaar of zo. Like. Het moment dat ik ooit stop met Pokémon is er echt wel iets mis. En het is ook niet gewoon Pokémon, weet je wel? Het is zo, het is Pokémon Blue, het is Pokémon Yellow. Nee, Blue. Yellow vooral eigenlijk. Blue heb ik ook. Ik speel Yellow. Yellow ook heel. Opnieuw. Allee, Blue eigenlijk ook. You know. Stadium 2 ook. Ja. Ja. Dan de nieuwere Pokémon games. Maar er is eigenlijk wel een gap bij Pokémon. Er is zo een enorme gap. Het is zo Yellow, Pokémon X. That's the gap. Right there. That's the gap. Uiteindelijk met mijn ouders waren ook zo van... Je bent content met Pokémon Yellow? Ah, wel, blijf jij maar je Pikachu trainen. Doe maar. Dat interesseert me niet. En dat was het ook letterlijk. Ik had een Pikachu van level 50 en ik had... Now would be a good time to blend the recipe Marshall used when he fought the disaster. I think I know where Sapphire was. beast! Eigenlijk niet. Maar het moet het beter maken. Dat zal het al niet meer. Ja, oké. Nu zie ik natuurlijk niet of ik het ben perfect. Typisch, hè? Dat is nu al van in het begin dat ik deze speel, dat ik moet spijt van. Hoe ga ik mijn camera positioneren? En ik kijk de andere streamers. Die als het doen. De ene heeft het zo, de andere heeft het zo, de meeste doen het zelfs zonder cam. Like, oké, sure. Ja, we kijken ook af hoor. Quarantine, contagious disease. Ik vind dat wel grappig. Hier delen ze van die flyertjes uit, posters en dit, dat. Like, hier in onze tijd is het gewoon van... Ja, nee. Voor het op nieuws. Oké, dat was misschien het nieuws. Like... Iedereen kijkt. Maar iedereen hoort dat iedereen. Whose blood could be purer than that of William Marshall? Lord Redgrave will have to spare me a trouble.
Hello? Is anyone there? Jonathan, is that you? I did not know you were back in London. Oh, my dear Johnny, I'm so sorry for your loss. Mary was such a sweetheart. Thank you, Venus. May I come in? I was going to bed, actually. I'm sure you can spare me a few minutes. For old time's sake. Of course you may enter, Jonathan. You know that you are always welcome here. But at this hour of night? It's a pleasure to see you again, Venus. So you returned from the war in one piece too. Thank God. My Clarence is back home too. How is the old rascal? Probably outside, chasing ghosts and chimeras. Clarence has changed a lot since he returned from the war, you know. Ja, de rest is allemaal wel. Oké, die ketting zou ik nou ook niet houden, maar... Have you any recent news of Aloysius Dawson? It's not such a bad thing for rich people to remember that money can't protect them from disease and death. Ik heb geen drinkje meer. Dat is niet positief. How have you been since the last time we Ah, met? dat is verstandig. How long has it been? 3 years now? I've done my duty, like all British women. Daar ligt zelfs. You have no idea what it was like to wait for months without knowing if I'd still be a wife or a widow. I understand. Fijn. Luckily, this part of town has been saved from the worst of the bombings, from what I've Eén seen. alcohol. Yes, and it's also true about the epidemic. The flu has killed here too, of course, but not on such a large scale as in other parts of town. Dat is ook zo het moment dat je zegt van, fuck, had ik mijn raam niet meer kunnen open doen. Have you noticed anything peculiar about the neighborhood Ja, recently? wel. You mean except for your return to Maar town? dan met de kans. No. Oh, and again, Jonathan, Dus ja. please accept my condolences for your sister. Why is my return so surprising? It's more an unexpected happy end than a surprise. You and Clarence, back from the war. You have no idea how hard it's been Ik heb for hier me. echt wel iets gemist. Ja? Thank you, Venus. It was so sudden, and I've been so busy, I haven't spoken to anyone about it. I wish I could have assisted at the funeral, but you know, it's been so quick. And what with the epidemic in the streets. There's no need to apologize, my dear. It's normal, considering the circumstances. No, it's not. I am sure that Clarence has not even thought to present you his condolences. He is too busy with his penny dreadful stories. Dat is echt wel schoolvrouw. Ja. Allee. Why are you poisoning your husband? He has spent a fortune printing his bloody papers. Let's do this. I can't stand this nightmare anymore. We are the butt of everyone's jokes since he returned. If you're so frustrated by Clarence's behavior, why don't you just leave him? I have already lost the best years of my life because of him. I will not jeopardize my future for some lunatic. He goes, and I inherit what's left. I was the best man at your wedding. I remember your love for him. It was so beautiful. Maar wie doet dat niet? I cried. And now you've killed him. Don't try to send a shiver down my spine, Dr. Reed. You were always on your own, and you kept emotions at bay. All for facts, remember? Well, deal with this one. Goodbye for now. I remember when Mary came here with her husband and her son. They were such a beautiful family. Als dan het dan muziek is, dan niet uiteindelijk niet zo super belangrijk. But at this Ja, maar hour of night, Poster. Ik vind wel, op een duur komen er heel veel posters terug. Like, allee. Ja. Gewoon veel terug, hè.
zot, hè. Die loopt me naar binnen en dan denk ik heel dat god hier rond onderzoek. Dat gebeurt al een keer gelukkig. Als je aan die event is niet thuis, hè. Dus het kon dat niet kunnen zijn, hè, tegen die event. It's locked. Ja, wat niet kunnen zijn. Ik zit echt helemaal. Oh, een andere kant. Het is echt gewoon zoeken naar waar dat het werkt. Fijn. Fijn, fijn, fijn. Maar net gereden, dat is wel ergens. Dat kan gewoon niet anders. Kijk eens maar, kom. You cannot forget his name. Good evening, miss. Can I help you? I'm a doctor. Dr. Jonathan Reed. I am Karina Billow. I don't need any doctor. The rats. Where are the rats? Miss, you don't seem well at all. Are you afraid of rats? Has one bitten you? No, it's me who bites them. Tasty, juicy, disgusting rats. I can't stop eating them. Help me, please. Help me to disobey the voice. Not even kidding. Not even kidding. Het grappigste is... Allebei mensen zien. Allee, allebei. Het is te grappig. Ik vergeet dat ook zo nooit niet meer, dat moment. Echt gewoon dat moment. Dan is dat echt zo met een vriend van... ja, mijn ma die noemt... allee ja, dat is wel bezig over zijn waterprijzen. In december. Long time. En was er bezig van... ja, de lux of dat, kan het? Ik zei van... ik bouw een pluk. De mijne ook. Oké. Grappig. Met ooit was er een documentaire van ergens iets in de zoo. Plankendaal of zo, ik weet het niet meer. Er waren twee ezels. Dat was een koppel. Ook Luc en Carina. Ik zou het zelf schrijven. Dat is mijn ouders. Ik vond het te grappig. Dus ja, ik vraag het dan ook sindsdien ook altijd van, en ma. En dat is van, ja, die noemt Carina. Wat? Deze kon jij niet geloven, schat, maar mijn ma ook. Alleen, ze noemt Carina. Maar iedereen noemt er wel Carina. Kon er niet meer. Het was... Ja, schaterlachje de rest van de avond. Have you recent news of Aloysius Dawson? He is dead, I've heard. I wish I was dead too. What happened to you? The rats. The answer hides in their little crunchy bones, their juicy, tiny brains. Miss Billow, please, try to concentrate. Why do you worry about rats so much? The voice in my head. He forces me to do so. Drink their blood, he said. Eat their flesh. Do you feel compelled to obey that voice, Miss Billow?
even if you're loath to submit to it. Yes. Please. Help. Tell me about the voice in your head. Who is it? Can you describe it? Is it someone you know? Someone you met? Keep your mouth shut, he said. Don't ever speak about me, or I'll abandon you. Help me, please, Doctor. What is the local news hereabouts, Miss Billow? Shadows. Shadows hunting shadows. Whispers in the dark. Pestilence. Suffering. Death. Tell me about yourself, Miss Billow. What do you do for a living? I'm hungry. Need to eat. Have you got something for me? Blood, perhaps? Can you give me blood, Dr. Reed? Don't you remember who you are, miss? What you did for work? I was strong, proud. I campaigned for good causes. But that was before. Before. It does not matter anymore. I'm so hungry. It was an upgrade. It needed an upgrade. Tell me about vampires, Karina. You must have met one recently. He promised he would help me, give me immortality, make me escape this world of death. He promised. Who is he? How did you meet him? I can't tell you, Doctor. You won't let me. This vampire is as powerful as he is wicked. Help me, please, Dr. Reed. Help me. Karina, I order you to reveal to me the name of the vampire who took control of your will. Speak their name. Don't you dare interfere with my game, Ekon. Go find yourself your own toy and let me play with mine. Who are you? Reveal yourself. Let this woman be. Why? What would be the fun in that? It's so amusing to see her defile herself, one bite at a time. But totally different. Totally different take on the idea. I must go now. Goodbye, Miss Billow. Dat was eigenlijk een freaky. Die was niet zo totaal anders. Dat was dus Red Grave. Wat een idee. Zeg het. Mensen rondwandelen, dat is hatelijk. Doen we dat veel? Ja. Door dat hek ga ik niet moeten. Ah ja, wel, dat is die mansion, toch? Is dat die mansion? I can be wrong, maar volgens mij is dat die mansion. Waar we toen ook zijn binnen geweest. Volgens mij is het echt wel dat. Like, kan niet anders. Maar hoezo hebben ze dat bloed nog? I killed the guy. Like, hoezo is er dan een bloed? Allee ja, sure dat er dan even bloed is, maar als we dat nu echt zo bewaren tot ik langs kom, nee toch? Nee, dat denk ik toch. Ja, de muziek is echt wel tof. Qua de kermis, als je het hoort. En als je het niet hoort. I'm still persona non grata in the Ascalon Club. If I want to speak with Lord Redgrave, I'll have to improvise. Hola. Go.
Oké, ik kan. Zie, daarom, like, wat onder mijn cam stond, dat zag ik er juist niet. Dus vandaar dat ik even weg ben. Ik ga toch de plaats opnemen. Flying high up in the sky. Like, nog geen half uur geleden hadden we dat nummer ook. En dat is niet leuk. Oké, good dagger. Nice. Het is wel koud. Maar ik wil zo niet de verwarming aansteken. Ik weet niet of dat bij ons thuis al aansteekt, maar nee. Ik durf dat zo echt nog niet doen. Allee, ik heb het wel zo eens af en toe laag gestopt. Dus daarvan, maar ik durf gewoon niet. Pure energieprijzen. Stijging. Het is het eerste dat je hoort. En ik zit oké voor mijn elektriciteit. Het is enkel de gas die niet oké is. Waar ik niks aan kan doen. Dus dat spreekt by the way. Of tenzij het een houtkachel is. Steenkool. Steenkool waarschijnlijk. Alhoewel, zou moeten zien, hè, dat er een basket moet staan. Ja, dat is geen basket. Een mensje. Of een kurf. Ik denk ervan af dat je het noemt en waar je woont. Dat is gelijk smatbollen. En oliebollen. Hangt ervan af waar je woont. Dat je het noemt. Ja, ik noem dat een smatbol. Maar iedereen vindt altijd raar ik dat zeg, dus. Ik noem het smatbol, anders ik bedoel. Oké, dit is muziek die ik nog niet heb gehoord. It's weird. Was ik nu links gegaan of links? Maakt niet uit, pas hier nog eens. Deze ik echt al geweest, hè. Zelfs zijn er 2 trappen, hè. Kun je het je voorstellen? Nee, ja, trappen. Nou, oké. Wacht. Hier moet toch iets zijn, dat kan toch niet anders? Nee, hier is er echt iets. Hier is ook bloed. Dat gaat zijn bloed niet zijn, zeker. Dat is ook zo typisch, hè? Dan vinden ze... Koude ding. Vinden ze eindelijk bloed. En dan is dat zo niet dat. Uiteindelijk, als we het ergens niet vinden, kunnen we wel nu naar 2 andere dingen gaan. So that's something, I guess. Maar dat is ook niet de bedoeling. Ik zou het gewoon graag vinden. Gewoon Redgrave vinden. Maar het blijft ook wel de hele tijd hier staan. Dus ik denk echt wel dat ik het hier ergens kan, dat ik die ergens kan vinden. Gewoon Redgrave vinden. Het is Lord Redgrave, dus weet je allemaal. Ah ja, from William Marshalls. Moet ik eigenlijk vinden. Dat is een deur waar ik nog niet ben binnen geweest. Voilà, Redgrave. Good evening, Lord Redgrave. What are you doing here, traitor? I shall smite you for this audacity. I'm not here to bicker, Lord Redgrave. I can put an end to this epidemic, but I need your assistance to do so. Good. We've held out thus far, but the time has come to put an end to this crisis. Tell me, what do you need? The blood of William Marshall. The blood of William Marshall? Of my maker? Are you mad? This blood is the purest of all. My maker proffered it to me on the battlefield. I cannot hand it to you. This is more important than the club, you, or me. This is London's last hope. I see. Well, in that case, given the gravity of the situation, I suppose I can spare you a drop. Thank you, my lord. If you manage to save this city, you'll prove yourself a veritable servant of the crown. So Godspeed, Dr. Reed. Our fate lies wholly in your hands. Trust me. De makers van deze game hebben nooit in customer service gewerkt. Of retail.
Ik bedoel, zo snel krijg je iets niet gedaan van mensen. Trust me. Oh, ik moet dat betalen. Ja. Waarom? Oh, waarom denk je zelf? People are stupid. Oké, dus dan gaan we gewoon naar de hospital en dan gaan we naar hier. Ja, dat is wat we gaan doen. Ik zat trouwens ook nog altijd in act 2. Ik heb het eigenlijk ook niet echt aangepast, maar ja. Ik kan het er ook niet bij zetten, act 2, maar ja. Is dat belangrijk? Ik weet dat niet meer. Like, ik zet dat er altijd bij, act 1, act 2, maar ik merk ook wel, dat was echt fel. Dat is echt zo, wit licht zo, wow. Dat is echt zo van, auw. Flikkerlicht, hè, dus boven mijn linkeroog, ik blind even voor 2 seconden. Nee, maar ik zie gewoon weinig verschil, allee, weinig dingen, like, het verandert zo niet. Like act 1 verandert zo niet, allee, veranderde wel naar act 2, maar ik weet niet wat act 2 nog gaat veranderen naar act 3. De chapters er ook wel wat bij horen, ik weet het niet goed. Dat is het ding, dat I don't know. Ik weet wel, maar ik denk dat het ook een beetje afhangt van de keuze die je maakt. Qua acts. Allee, ik speel ook nog andere dingen, hè. Bijvoorbeeld, ik speel ook horror, DLC 3, en dat is ook wel zo als je bepaalde keuzes maakt, ofwel gaat je naar een chapter die doorgaat, ofwel gaat je act voort. Het is niet goed als je act voortgaat. But it happens nonetheless. And it's not a good thing. No, it's not a good thing. Uiteindelijk kunnen we ook langs hier gaan. Maar dat gaan we niet doen. That just won't do. Als ik dat terug per ongeluk weer verkeerd loop, ja, sure. Maar niet nu. Nu gaan we niet doen. Gewoon via de hospital zo naar daar, ja. Dat is veel korter dan zo. Dus we gaan nu gewoon echt wel naar de hospital. Daar gewoon dichtbij. Support the equality between men and women. Support the equality, yes! Women die too in this war. Women die too. Yeah, everyone dies, bitch. Duh. Like, what's your point? Een klein beetje meer duidelijk zijn. Een beetje meer een standpunt maken, argumentjes. Niet met alles hoor, maar... Nee, ik ben wel content. We zijn al donderdag. Volgende week ga ik waarschijnlijk geen donderdagstream doen, dan gaat het waarschijnlijk wel een maandagstream worden. Maandag. But still, dan is het maandag in plaats van... Mag ik naar de deur moeten of niet? Zeker hè. Of staat hier niet? Ik kan zo. Oh. Oké, kan niet ditje. En dat er daar weer staat, kan het hè. Ik wens dat ik nu wel de dag komt, ja. Nee, want dat was voor dingen. Deze dag. Dat is goed, juist. Oh nee, sorry, dat is nog priester. Nee, ik moet dat doen. Ik haat die battles nu ook niet zo erg. Hè. Zeker die priester. Ik doe ook niet meer hier soms. I'll put an end to you! I'll kill it! Oké, dat was wel handig. Ja, dat is gewoon ontploft. Handig. Oké, dus we gaan alweer naar de hospital. Ik weet niet meer wat ik aan het zeggen was. Ja, dus inderdaad, waarschijnlijk donderdag geen stream, omdat ik laat gedaan heb. Ja, het is mag gastje weer al? Sorry, sir. It's one of them! Go with me. One of them. How did you know? One of them vermin! Just have a tiny little...
zijn er nog 2. Oei, vast daar. He's mine! I'll break him! Oh nee. Kill it! Ga dood. Iedereen dood? Ja, oké. Ja, ik heb eigenlijk ook nodig. Allee, ja, ik heb hier wel serumjes. Maar ik ben niet echt nu bezig, you know? Dat is een drop. Ik weet gewoon niet meer hoe dat je echt moet Look lively! It's on to us! ja, ik ben het. His head! Killing's all you deserve! Die, The bloody Christ! ja, gewoon hele rok goed. En stop het. Stop het mij aan te raken. Stop het. Voilà. Mensen die dan zeggen van, oh ja, misschien moet ik het uitsteken. Ik weet het. Ik weet gewoon niet wat kan. En dat is iets wat ik bedoel. Ik weet het gewoon nog niet. Legit. Geen idee. Er staat hier een gangster. Nee, dat is veel verder nog. Gewoon tanks is het. Met dat hek weer. Er is een kans gepasseerd. Draai je one. Pembroke Hospital. Oké, Pembroke Hospital. In the old morgue. I cannot use garlic, but there may be a substitute in the Pembroke Hospital drug storage. Searching for the morgue though, but in the morgue niet echt. Ah ja, dit is de morgue. Ik vind de morgue niet echt. 2 seconden later. Oh ja, hier. Gosh. Voor de mensen die zich afvragen wat ik drink, geen vodka, het is water. Ja, water. Waarom water? Omdat ik al anders cola heb en blinken. Ik heb ook cola, maar ik mag geen cola drinken. Ik heb ook cafeïne. En anxiety issues. Ik heb wel vanochtend koffie gedronken, though. Maar dat was ook meer gewoon omdat ik anders echt totaal geen mens was. Hence me, dat dus eigenlijk gewoon een half uur, meer dan een half uur dingen aan het zoeken was. Maar bon. Nice, ja. Maar echt jongen, dat flikkeren, dat is echt niet normaal, hè. Allee, het is aan de andere kant, ik weet het, maar... ja. Het is ook zo wel vies raar eigenlijk, als je dat zo kijkt. Ik weet niet wat dat maakt, maar ik denk... Allee, er is hier ook een paal, dus ik denk dat het ook wel die paal is. Die het zo resembled. Ik zou het anders ook niet weten. Laten we het gewoon op die paal steken, anders gaat dat hier kwenen raar zijn en ik heb er geen zin in. Ja, mijn laptop valt weer alles uit. Vergeet het. Als ik echt in mijn game zit, dan vergeet ik heel veel. Find insulin in the morgue. Dat gaat hier dus ergens random liggen, hè mannen? Dat ligt hier gewoon random, hè. Dus hier moet je dat hier ergens random gaan vinden. Oh my god. Ik word schotelijk. Oh nee. Je kunt het je voorstellen dat zo ineens random daar iemand staat. Ik ga even mijn chat terug opzetten. Kun je dat je voorstellen? Oh my god. Schotelijk massas. Oh. Dat ding is ook als mijn laptop weggaat. Je ziet dat ook wel op mijn kop als ik. Ik zie ineens niet meer zo wit.
Als in, dat is ook een beetje mijn licht. Wauw, een laptoplichtje. Ik weet het. Working on it. Working on it. Like a lot of things, we're working on it. Because life gets us everywhere. Better go home, sir. Dude, voilà. Oké. Als daar een enemy was, hier is wel iets. Nee, man. Ergens is een insleden. Ja, we gaan hier nog niet buiten natuurlijk. Wel kaal. Ik heb echt wel een goede trui aan, maar je ziet dat ook, hè. Mijn kap is vol met wol dus. Maar het is hier gewoon een beetje koud. Beetje heel koud. Misschien dat gebeurt gewoon. Daar ligt ook iemand gewoon random. Ben ik niet. Dus ben dat je echt gewoon random met een kastje bent of zo. Nou, ik denk echt gewoon random met een kastje is. Ja, maar ik kon ook nog wel omhoog en ik kon ook nog naar beneden. Even kijken hier. Anders gaat hij weer boven liggen. We zijn hier al eens geweest hè, in een bepaalde chapter. Ja. En dat had ook eens gedaan. Dus ook naar beneden moeten gaan, dan was het een drag. Weer verwacht is er zit iets boven. Like, ik weet niet of je dat ook hoort en of dat je ook komt kijken. Allee, ja, eens kijken. Ja, om te kijken eigenlijk. Kijken zijn met een koptelefoon, maar dat is echt zo. Gewoon doen. Like, eerlijk gewoon doen. Maar ja, ik hoor echt iets van bovenaf zo. Zie je dat er iemand stond? Allee, was of hier is binnen. Maar gast, er is nog altijd iets boven. Dus dat is echt op toppers dat er ook iets is. Ik wil dat hier wel volledig af. Ja, maar gast, ik ga echt eraan zitten. En dat is vooral dat je zo je even iets hoort. Ik hoop dat het de kat was. Zo live op Twitch, hè. Moet je gaan zetten? Nee, dank je. Don't do this. Wild Spooktober. Fear no evil. We do the Lord's work here. Oh, nee. That leech is fast! That helps. Okay. Even terug. Even kijken. Oké. Ik ga naar hier. Overkant. We weten waar dat ligt. Het ligt waarschijnlijk There it boven is. hier. Insulin. Ah, oké, Much more efficient than garlic against blood poisoning and sepsis, and much less dangerous for me. Thank you, Dr. Polescu. Zal wel. Het is goed dat dat gewoon daar ligt. Oh, je moet niet verder gaan. Dan kunnen we nu gewoon naar hier, hè. Ja. Gaat Whitechapel zijn zeker, hè?
Allee, Whitechapel is vrij groot, wetende, hè? Is dat wel vrij groot. Dus ja, moeten we naar daar gaan. En daarvoor heb ik Geoffrey McCallum nodig. Ja, we gaan wel. Moet niet moeilijk zijn. Moet niet moeilijk zijn, maar makkelijk. Oh, waar was de deur ook weer? Oké, ik heb nog een klein beetje water. Dan is waarschijnlijk zelfs dat ik de eerste pauze. Dus ja. Allee ja, eerste pauze, ik weet het nog niet echt. Ik had echt gewoon water moeten zetten, hè. Allee ja, ik bedoel, ik had dat echt gewoon moeten doen. Denk ik daar nu over? Ja. Ja. Ik zei, het kan eigenlijk ook wel zin om cola open te krikken, maar ik weet, ik heb gisteren koffie gedronken, gisteren vanochtend koffie gedronken. En ik moet minderen met cafeïnegebruik, dus ik ben al aan het minderen, het is ook al beter met mijn anxiety. Het is al beter, dus dat is al positief. Dus ja, mental health issues we have. A lot. Allee, a lot. Je hebt 99 nieuwe meldingen. Facebook, update zelf eens. 99 nieuwe meldingen. I don't have. Wat is het eigenlijk? Allee, ja. Ding, dat is wel waarschijnlijk aan de andere kant. Ja, maakt niet uit. Dat maakt niet uit, hè, waarom dat daar rood zit. Het zal wel. Ah ja, maar ja, volgens mij dat gewoon omdat er al een deur is, zodat je eigenlijk wel deuren kunt, maar is dat iets veel. Ja, dat is. Maar ja, dat is nog niet voor nu, hè. Dat rood ding. Ja, nu ben ik langs de andere kant. Dan naar rechts, ja. Just to be sure, just to be sure. Anders gaan we continu in rondjes en dat is ook niet de bedoeling. I guess. Oh, ratje. This is despicable. Wordt over, er zijn ratjes. I have this thirst for blood. Geen corona. Dus ik ben ook ingegaan. Don't come at me. Burn it, boy! That leech is false! Zwaar slecht geweest. Niet echt ziek, maar zo. Ik ben er echt niet goed van geweest. Om maar te zeggen, gewoon puur het feit. Ik heb iets aan mijn hart en ik weet al jaren dat ik iets aan mijn hart heb, maar we weten niet wel of hoe of whatever. Hè? En Stupid fucking me! Don't take a chance! Wel niks. Whatever, ik heb in ieder geval uitgaan, ik. Hè? Uiteindelijk nu zijn we dat ik weet niet al. Ik weet niet hoe lang hè, dat ik problemen heb en ik mag geen niet en ik mag het andere. Tof. Je leert er wel mee omgaan, niet leven. Ik vind dat ook niet meer erg dat ik dat heb. Maar wat ik wel ondervonden heb, is gewoon het moment dat ik gevaccineerd was. Ik zoveel last van mijn hart. Ik zotte hartkloppingen, maar ik pak mijn medicatie, alles is oké. Het gaat beter. En dan is het terug rustig en ça va.
Ja, dat gebeurde, ja. Dat was geen probleem. Plotse hartkloppingen. Totaal geen aanleiding ervoor. Maar dat ook wel soms gebeurt, hè. Dus er was niks nieuws. Wat er voor mij nieuw was gewoon puur het feit. Oh my god. Deze kennen we nog, ja. Freaking hell. Dat was een scheidbattle en vooral voor dat zoeken, hè, maat. Oh my god, en nu moet je dat terug naartoe. If Hier? McCullum really Hier drank boven? the blood of King Arthur, then I may have found another vital ingredient for my recipe. Find McCullum. I don't want to find McCullum. I just want to leave. I just want to leave. God. Wel, hier is een zeker in deze pastorij. Dingen. Why is it good here? Says vampire. Oh yeah, not vampire over here, but you know, in the game I am. Dus ja, dat was wel redelijk creepy en vooral bukte. Like, ik pakte zo mijn medicatie gelijk of anders. Ik was ook al eerst zo van, zou ik echt wel mijn medicatie pakken? Like, dat gaat wel over, dat gaat wel over. Ik denk zo van, jij pakt uw medicatie? Dat is een... Ik wou echt totaal mijn medicatie niet nemen. Maar dat kan toch niet anders dat dat weer hier ergens was, hè? Nee, ik sta echt niet. Ja. Oké, geen probleem. Haalt deze plek gewoon gest. Waarom moet dat ook gewoon hier zijn? Kan dat niet gewoon ergens anders zijn? Nee, hier. Lively! Lassen. Oh, een klein beetje. Voilà. Oké. Dus we moeten de klam bijvoegen. Geen idee wat, maar ik hoor wel iets. Het kan wel zijn. Maar die staat kon ik ook een pad vinden. Hey, hier was dat ook vorige keer zo ergens een pad. Ik had zo het gevoel dat er iets viel, maar het was gewoon een kent in dat plekje er meer was. Shit happens. Nee, ja, dus dat was wel heel langs een jaar. Het is niet alleen dat ik voor heb, maar dat was wel heel heftig. Ik denk dat dat logisch is, het moment dat je denkt van fuck, gewoon doe het. Als je het beschrijft. Ik wil niet zeggen dat het echt zwaar was. Maar ja, het is wel zwaar. Are you all right, Miss Shun? My name is Xiao Xun. This is the proper way to address someone in my country. I do apologize, Xiao Shun. Are you all right? Yes, I am. This is the only place where I can find some kind of serenity. Some way to remember my dear Ik heb Matthew. zo afgezien van de eerste, van de tweede ook. Maar de eerste was wel erger. Oh, ik kan medical checken. Didn't even know that. Oei, dat is L1. Oei, dat wist ik niet. Ik dacht dat ik op R1 drukte, het was L1. Hallo? You know you can trust me. Oké. Hello again, Xiao Shun. Hello again, Dr. Ik Reed. even niet. Oeps. Wij zijn al in. I am mesmerized. Press for details. Ja,
Ik ben beter dan haar. Dus ik kan eigenlijk die gewoon zo embrace. How do you feel? Physically speaking, I mean. I don't feel good, Dr. Reed. Not at all. Oh, fuck. I will see you later. Oké, dat is wel goed, ik kan ze wel zo healen. Dus dat wist ik ook niet, omdat eerst mijn camera daar stond. Allee, die hoek daar. Dus. Wel, ik ben meestal echt. How is the sanitary situation evolving in Whitechapel these days? My only relief is that my Matthew died before seeing the madness that approaches. I'm afraid we won't survive this trial, Dr. Reed. Dus er gewoon niet. Are you on your own? Do you have any friends or family who you could be with? I have family and friends, but I need to be here alone. One day maybe I'll go back to them, but not now. I need silence, and I need sadness. Zo erg. I've seen many deaths in my life, and we all grieve in our own way, I have seen many deaths Some in my stay life. silent. Of course you did. or need to shout. Others need company. Je kunt deze Some echt just gewoon can't random stand it. gewoon Thank killen, you like. for your sincere Nice. words, Dr. Reed. Well, that's not. I sense you trying to help me, even if I don't quite Ja, understand ik heb ze niet why. echt despise of zo, you know. Tell me how your husband died, Xiaoshu. Matthew died of the Yeah. Spanish flu, like so many others. Ik ken het It's a niet, sorry. mundane cause of death these days, but for me it meant the end of the world. At this time, there is so little medical science can do to defeat this terrible epidemic. I'm truly sorry. The worst thing is not his death, even if it tears me apart. The worst is not to have seen it coming, to have lost him so quickly, even before realizing it. Did he Is dat ook hide his ergens condition als from je you? het Matthew ja was a aankomt, smiling type, kan het me a wel happy pijn sort. doen. Trust me, Everything that I am not. like mensen Did die he kanker laugh at his hebben, death to come? Or did he not realize what was going Je to ziet dat happen? aankomen, hè, die mensen gaan aftellen. I'll never Je weet know. dat. En je zit er ergens wel op voor. The Spanish flu may be the worst disease mankind has ever faced. Ergens ook niet. Maar Why are you blaming yourself? You don't understand. I didn't know he was so sick. I didn't realize the gravity of his situation until it was too late. As harsh as this sounds, we are all equally vulnerable to this awful disease. It can take the strongest man in just a couple of days. I never said goodbye to Matthew. Eigenlijk, allee, ik We ben daar never wel realized bij. how bad it was. Like, We laughed about it dat is ook even. echt wel een ding, He hè. always made me laugh. Like, heel veel Now I al don't mee have enough geconfronteerd tears geweest. to shed. Opnieuw en opnieuw, of course. Maar ik denk niet dat dat enkel iets is bij mij. Like, ik denk dat dat gewoon ook heel algemeen is. Dat veel mensen dat hebben. You should go home now. No, not yet. I miss my dear Matthew so much, and I can't forgive myself. Are you a doctor yourself? Is this why you feel so guilty for not saving your sick husband? No, I am not. But I still need to blame someone for Matthew's death. And who else, if not his wife, who did not see it coming? I'm a physician, one of the best in the country. But I was unable to save my own sister, Mary. She died in my arms. Why tell me this? Is it supposed to make me feel better? She will rest in this cemetery forever. And I'll spend eternity hoping that she can forgive me. May I ask what caused the death of your sister? You could say she was also killed by a terrible disease. A disease I have sworn to fight and cure, no matter how long it takes. Thank you for sharing Was that I? with me, Dr. Reed. Maybe it's time we start to rebuild our Should I? lives, you and I. It was I. But yeah, shit happens, right? We can keep You it on. realize you can't stay here forever, don't you? Dat gebeurt. Eventually, you'll have to leave the cemetery. Why? Why should I go? Since this is the only place I can find peace of mind. Ja. You're not.
But you're not dead. There is a difference between visiting the dead and staying with them. You sound like you're no stranger to Big the pain difference. I feel. Let's just say, Big I too difference. have a good reason to visit cemeteries at night. Please accept my condolences for your loss then, Dr. Reed. Interesting. We do that too, though. Nee, dat was één keer. Dat was Goodbye, gewoon. Zhao Shu. Maybe we'll There we talk go later. again. You know Weet je nog zo trust in de me. tijd van Pokémon Go was het juist uitgekomen dat heel veel mensen Why have you not spoken to me? ja, op cemeteries zaten. Toen had ik toch mezelf. Zijn me niet direct iets. Bon. Is dat hier zeker? Yep. Allee, als gewoon zie, maar er ging echt nog iets komen. Hè. Dat is weer zo een vies, vuil beest. Zie, maar dat is wat wij hoorden er juist. Het is echt gewoon wat wij hoorden. Ik weet het. Want die kerel heeft gesproken, zie wat een is daarop. Is dat mijn kerel? Good evening, vampire hunter. Are you here to mock me, Reed? Not at all, McCullum. I am here because Zie, I... want als ik die Really? I'm intrigued. had gedood, dan had ik Speak dit up niet. then. I need the blood of a king. The blood of Arthur. Dit is echt raar. Certain you Allee, possess dit it, is gewoon and I zot. must have it. The guard's most sacred and Dus als precious je relic. die had gedood, Why dan would had you- je dat ingrediënt niet. Of moet je het anders doen? Ik had het you gevoel dat ik found deze echt nog eens Marshall's moet memoirs. spelen. Just for We should have fun. destroyed that book. Just for I fun. need the antidote Ook to grappig, save ik heb this al city, een McCullum. tijd It is within geleden, me to take your gekeken words of as het truth. Met trofeeën tussen mij en mijn I want vriend. to. Die heeft ook nog gespeeld in de tijd. But I must know more. Maar die is er ergens mee gestopt. What en dat precisely al are your meespelen, plans? maar dat heeft mij ook zitten soms. Ik was echt zo van... Ja, de chapter die ik vorige keer heb gespeeld was niet normaal. Je moet het spelen. Like, je moet gewoon. Like, just do it. Het is zo'n maf spel. Like, ik heb echt het gevoel dat ik het echt nog eens opnieuw moet spelen. Maar dus de trofeeën waren eigenlijk bijna exact hetzelfde als de mijne. Like, alles wat dat hij keuzes moest maken van wie dat hem ging doden of dat hij die ging doden, exact dezelfde keuzes telkens. En exact ook waarschijnlijk wel dezelfde redenen. Like, they didn't deserve it. Dat is wel tof. I have found the carrier, McCullum. The infection source. Dag Mieke. Maybe science Hallo? or some supernatural power that's Hallo? responsible for all this. Dus daarvan But wel I will wat. harness either Bechet? or Dag both erbij. to end the epidemic. Hoepsa. Vampire doctor. My god, you're a Je hebt zo'n ronde terrifying mens, creature. zie? Hallo. Jonathan Emmett Reed. Do you not understand? We wanted the same thing from the outset. Dat was het. A means to end this That's the vampire game. epidemic. Not enemies. Als ik ben. Maybe that is so. Ja, voilà. Stond dat ik zeg. Take it then. Echt I niet, hè? see no other hope for this city. If this is some trick, you will be damned, Dr. Reed. Echt? Voilà, Thank you. Can we speak more? Indeed. Why not? Why are you here? The man who raised me after the brutal murder of my parents. He's Oh. buried here. Hoe is het met Bappie? Parents? Were both your parents killed by vampires? Yes, Oh, oei. and yet worse. Dat is wel niet positief. Vandaar dat je My met father returned to Dublin a Ah, vampire. die zei het zelf weer. I tore out my mother's throat. And who was this man? Misschien had hij dat Carl meer zijn gewoon Eldridge. moeten zeggen. One-time leader of Pre-Wing. He killed my father in front of me. Helped me hunt my brother Ain after teaching me how Ik to had er dat kill kopje leeches. uit, hè. Zo. How are you adapting to Spijt niet, de immortality? pannenkoeken zijn I feel so Dat powerful, liep it ik gives in me die shivers. kapkees pannenkoeken. I could be the greatest vampire hunter ever. It happens.
Your worst nightmare, in truth. Will you leave the guard now that you are what you are? Are we not creatures of deceit? I could hide my nature from my men, or name a successor. Go my own way. I know not yet my path. He will know. Will you hunt me down? Not for now. But you had better behave, Doctor, or I may change my mind. Farewell, my progeny. Do not stretch your luck, Reed. Dat is handig als hij inderdaad tegen mijn mic komt. Basic, maar ja. Find a hideout to create the antidote. Oké, waar is het dichtst bij de de hospital? Maar gewoon. Ah ja, de kok is een custom marker pas. Remove that one. Dus gaan we gewoon naar de hospital terug. Of ja, we kunnen eigenlijk ook naar Whitechapel. Maar dat, ik weet dat dat zo wat een ambetant gedoe was voor daar te geraken. En eigenlijk is het zelfs of ik nu daar ga of naar hier. Ik pijs dat we uiteindelijk toch terug naar Westend moeten, dus uiteindelijk maakt het niet uit. En dan is dat wel zo. Misschien moeten we gewoon in een hospital zijn, dat weet je niet. Dus we gaan gewoon naar de hospital. Terug. Van waar dat we komen. Toch sowieso die een doolhof voorbij, dus. Letterlijk hier heb ik zo'n, ik weet niet hoe moeilijke battle gedaan. Als je het ooit hebt gespeeld, daar hebben wij zo'n moeilijke battle gedaan. Like, I don't know of dat Gulder het moeilijk vond, maar... Jongens, sommige battles zijn echt erg. Ik weet dat mijn kat gewoon mee aan het kijken is. En naar de lichtjes. De lichtjes. Vooral de lichtjes. Woep! There she goes! Ik weet niet of je de sprong uit gezien, maar mannetjes, dat was. Maar is dit alles ook mijn warmte? Don't wanna say it, mijn warmte. Oké, ja, dus. Het is altijd zo'n zoektocht, vind ik. Waar was dat? Ah, dat is correct. Hatelijk mensen. Oké, maar we gaan dus weer naar de dingen. Ja, echt waar dat je niet weet wat dat makkelijk is, dat is echt vuil. Allee, ik kan me inbeelden vuil is. It's just what it is, het is ranzig. Het is ranzig. Ik heb niet onthouden. Ik zou ook wel zien, ik kijk inderdaad heel veel op mijn kaart, maar dat is gewoon omdat ik echt gewoon niet weet waar ik moet. So yeah, that's just what it is. Zie, dat bedoel ik. En dan niet alleen, sinds mijn hersenschudding zeg het, ik merk gewoon dat ik heel weinig nog onthoud. Of ik onthoud het en 2 seconden later, dat ben ik het al terug kwijt. I can't believe I'm doing this. Mijn werk leidt daar ook onder. This is despicable. Ah ja, weet je nog, ik heb met mijn kop
kop tegen een pineise gezeten. Ik wens niet. Elke keer dat ik zeg van tegen mensen van, ah ja, ik heb een hersenschudding gehad, en dan is het zo van, oh oei, en was het erg en was het een erg accident dat je het gehad dan? Zo. Ik heb mijn kop tegen een pineise geduwd. Allee, geslagen eigenlijk. Of ja, gezeten. Ik weet niet waar het moet zijn. But shit happens. Ik weet niet duidelijk van waar ik het hoor. Voordat het een wijf is. Thelma Howcroft said she was being watched by vampire hunters. Investigate. Drie van die wijven. Moest even gebeuren hoor. Dat was poes. Ik dacht niet met mij. It's locked, all right. Maar is er niet zo ergens naar boven dat ik met of zo? Ja, ik weet het niet. Ah, shit. Gewoon even zitten. Die vrouw is veel te hard. No, not even kidding. She's just too bloody annoying. Okay. Let's see. Find a hideout to create antidotes. We're trying. Definitely trying. Just find the entrance, really. Okay, voilà. Here we are. Voor pneumonia kunnen we inderdaad dus nu craften, maar ten eerste nu dit analyzen. Ah nee. En dat is het antidote. Dat is dus een function. Oké. Dus pneumonia kunnen we niet craften. Dus dat gaan we niet doen. Dus ja. Een beetje meer van de die maken, want als ook mijn eigen serum. Gewoon ook een beetje meer, hè? The blend seems stable. Time to go and find Harriet in the sewers. Oké. Ja, we zijn bezig met z'n allen. Nu guinea pig. Even kijken. Oh. Kijk naar de map. Voor guinea pig. Oké. Reach the hive. Reach the hive. Ah ja, maar dat was gewoon naar de sewers, hè. Ja, dat was gewoon als we in die sewers voor de hart moet. Ben ik even aan het pijzen. Nu best doen. Qua West End of Western Docks. Sowieso West End is dichtbij zijn, want de Western Docks is echt een hassle voor daar te geraken. We moeten sowieso al langs de North Docks gaan. Ik kan niet anders.
Ja, dan zou ik zo moeten gaan wachten. Kijk, hè, zo. Helemaal zo. Naar zo. Terwijl ik anders zo kan en niet zo moet. Komt op hetzelfde neer, hè, normaal gezien. Allee, moet ik gewoon zo. Wie, joep. Dan is zo. Zo. Dus we gaan gewoon West-End nemen. Ja, dat gaan we gewoon doen. Ik ga even die marker wegdoen, want anders blijft dat zo in mijn beeld en dat haat ik. Dus ja, we gaan gewoon naar die Ypsilon. Dat gaan we gewoon even doen. Ik ga even een kleine pauze inlassen. We zijn dan wel 23, maar dat maakt niet uit. Op half zijn we wel terug. Even drinken pakken, wc, snacksje erbij. Allee ja, in jullie geval, want ik heb even niks meer te fretten. Mijn pannenkoeken zijn op. En mijn M&M's ook. Shit happens. Shit happens. Bon, zwet. Ga ik die kaart er even laten staan? Is dat veilig? Nee, maar... We gaan het gewoon even zo doen. Tot zo! Hier had ik even niet op gerekend.
Welkom terug iedereen. We zijn er weer. Even checken. Deze staat hier ook niet meer goed. Maar dat mijn tekstbalk is gewoon niet meer deftig staan. Dat is echt raar. Wow, die anders interesseert me niet zo zwaar. Het is gewoon breaktime. Dat staat ook eigenlijk niet in het midden. Ik heb dat gewoon rap even random opgezet er juist. Oh ja, weet je, shit happens. Shit happens. Voilà. Dus we zijn terug. Ah ja, ik zie inderdaad ook mijn dingen niet. Ik ga eens even. Is er ook die breaktime? Ja, inderdaad. Zo, player position, main quest en zo. Oh ja. Jo. Is dat belangrijk? Ja, maar. Ik denk dat we het wel weten, hè. Hoe en wat. Ik ga juist even kijken naar de mensen die mij hebben gestuurd. Allee, ik ga niet kijken, ik ga even antwoorden. Want met dat ik die tekst aan het doen was, zijn ik daar even het oog verloren. Dus pak nog even iets erbij. Hey. Of red nog even. Of ik weet niet wat er wil aan doen eigenlijk op het moment, wens. Eigenlijk een goede vraag. Oh, mama. Ah, het zijn al 2 TikToks. Ik ga zelf eens kijken. Oké, die snap ik zo niet. Is zelfs €148 veel voor een appartement? Like, ik ben zo aan het denken van hoeveel betaal ik voor mijn appartementje hier. Wel, mijn kei is gewoon uitzicht op de kermis en shit en in de stad. Maar geen idee. Echt geen idee. Nog eentje. Oh, ik ga eens even kijken naar die TikToks. Ik ga zelf niet op TikTok zetten, no worries. En dan zit ik er veel te lang op. Ik heb mijn eigen. Oké. What the fuck is dat? Daar komt dus nooit op Mana for You, hè? Like. Oké, gast, dat is gewoon fucking ranzig. What the fuck? Wat zetten mensen op TikTok? Mensen zeggen TikTok is voor kinderen. Ja, heb je al eens gezien wat er soms op staat? Oké, maar ik snap dus echt niet, like, wat is de grap? Soms zit ik echt zo TikToks die van... Wat is de thing? Yeah, I don't have anger issues, dude. Can't relate. Zonder zeezicht zelfs. Yo, we gaan direct terug beginnen dus, hè. Iedereen blijven sturen. Ah! Handig.
Ik ga even checken op Facebook. Het probleem is, als ik op Facebook antwoord, moet ik ook op zijn messenger antwoorden. Kijk. That's kind of a thing. Forgot me. Oké. Het is kanten bij kanten. Interesting. Oké. Ik wil er gewoon aan beginnen, want anders blijf ik op mijn gsm tokkelen. En dat is ook niet de bedoeling, uiteraard. So let's go. Dus wij gaan het nog eens bekijken, want ik zit al terug vergeten naar wat ik wist. Not even kidding. Rechts zo'n pijs, dat is dan in Westend. Like, als je streams bekijkt van mij van voor de hersenschudding, ik ga er ook niet over liegen, dat is gewoon zo. Hadden wel zien dat dat wel iets kwaliteitsvollere streams waren. Allee, ik kan niet zeggen dat het echt super goed was of het een of het ander. Maar ik bedoel ermee van, je ziet dat ik dingen onthoud. En dat is niet meer het geval. Dat is gewoon niet meer het geval. Ook qua mijn werk. Like, dan collega zei van, ja, voor een afbetalingsplan, je moet dat maar 1 keer bekijken, dat artikel, en dan gaat het kunnen. Oké, geen probleem. Allee, 1 keer, meerdere maals, maar als je het meerdere keer doet, allee, ga je dat niet meer nodig hebben. Klopt. Ik had het een week niet meer moeten doen. Geen idee. Whatsoever. Productwijzigingen. Hetzelfde. 1 keer. Ja, geen idee meer. Ik ben aan het pijzen, zou ik zo gaan of zou ik weer zo gaan? Ik ga gewoon zo gaan, hè. Dus weer rond zo. Maar dan kan ik even gewoon zo gaan via de docks, hè. Ah nee, nee. Nee, want stassen. Maar dan zou ik zo moeten gaan, zo en dan zo naar beneden. Maar dat is echt een heel gedoe via die docks. Dat is echt een gedoe. Daar heb ik echt geen zin in. We gaan gewoon naar Westend. We gaan gewoon via Westend gaan. Dat gaat veel makkelijker zijn. The flower's dying. It needs water. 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 But how do I give it water? Er is letterlijk een trofee van voor die plant water te geven, hè? Life Strange ook. Maar hoe geef je dat ding water? Er ooit al iemand dat opgezocht dat je die water geeft, wens. Ja, daar saves hem, maar ja, ik ken hem maar dus 70 XP ook. En allee, ja. Ik heb niet bullets nodig of het een of het ander. Waarschijnlijk ga ik nog wel iets hebben. Oké, zwart. We gaan gewoon terug langs achter langs buiten. Because I'm that kind of person. Tak tak. Maar ja, fijn, er is al iemand. Laten we zo gaan. Ja, dat is inderdaad langs daar. Uiteraard. Laat het kan. Ik heb gewoon even niet zo. Mijn maat, maar dat is hier echt continu. Zelf weer. Ik wil even gewoon zeggen of denken dat het door mij komt. Ik weet dat iedereen dood is. Obviously.
dacht dat die venten wat kalmer waren, maar niet dus. Basically. Ik hoor altijd zo'n kraksje ergens en ik vind dat echt reet irritant als ik zo'n spel speel. Zal het niet zo tijdens Dead Space. Alhoewel, jawel, tijdens Dead Space ook, maar dan hoort je dat gewoon minder door bepaalde redenen. I don't know why, maar dat is gewoon zo. Ik hoor het daar minder. Ik zie weer verkeerd gegaan. Als je je afvraagt hoe, following the road instead of the sky. Like, hier moeten we naar beneden hè? En ik weet het hè. Like, don't get me wrong, ik weet het. Ik wil dat echt niet op die hersenschudding zien me steken, maar dat is gewoon zo. Like, that's just what happened. Ik heb een hersenschudding gehad. That happened. Letterlijk. Ik wil dat ook niet zeggen van, dat is er gebeurd, maar ja. Dat is wel gebeurd. Dat was ook niet pijnlijk of zo. Ik moet ook niet denken dat dat pijnlijk was. Ik had hier niet in moeten gaan. Dus het is echt gewoon, like, wat dat rood is. Waarschijnlijk zijn wat dat rood is, hè, maar... Oh, mannetjes, echt waar. Af en toe jeukt mijn oog zo zwaar. Maar dat was echt gewoon zo lomp. Like, je kunt er aan niet inbeelden. Like, ik zeg het elke keer dat ik zeg van, ah ja, ik heb een hersenschudding gehad en dan is iedereen zo van, oei! Zo, ja, dat snap wel. Zo, ik deed gewoon zo met mijn hoofd en ik zat tegen een ijs. Dat was heel hard. Ik was echt zo, woe. Not even kidding, ik was echt zo, En iedereen echt zo van, alles oké? En dan was ik, ja, niet echt, nee. Oh, daar is het. Stel ik gewoon echt voor en nu ga ik weer naar de weg en It's all you deserve. Nee, jij moet dood. Kijk, maar ik heb al weinig stamina door jou. Als je daar reloaden of kei snel die stamina kan gaan, kan ik daar eigenlijk zien. Kijk, daar reloaden massas. Dat is gelijk, die mannetjes, die respawnen ook zo veel te snel, hè? Like, dat is niet normaal gewoon. Dat is echt niet normaal. Oké, kijk, we zijn... Wat was dat kraksje? Als je dus iets ziet, alsjeblieft, laat het mij weten, hè, want ik heb echt weten het ook trouwens, ik woon op een eigen. Met mijn kat. Maar dan ook bij zien dat mijn kat geluid maakt. Ja, toch niet zo geluid. Maar kraksjes, ja, precies zo wat krakken als schoenen. Dat is waar. Maar dat is dus effectieve ding, hè. Like, I have this thirst for blood. Okay. This is despicable. Nog één. Hallo ratjes. Ratjes, hier ratjes. Ik vind dat ook zo grappig, like, mijn vrienden zijn ook zo van, ik heb een rat gevonden, want ik kijk van de buren daarachter was. En ik zei, oeh! En hoe groot? Dat was zo groot! En nou staart hem niet meegeteld, hè? Zo. Schattig! Zo. Schattig! Schattig! Ik dacht, ik ga een keer in mijn hof vliegen. Extra is echt gewoon zo'n, oh, skitty! We meet again, Mr. Kimura, in a more peaceful situation. Dr. Reed, still visiting London by night? We must both be nocturnal animals, you and I. After your captivity, I thought you'd be more cautious. Breathing the cold night air helps calm my mind, sir. I've had the most frightening nightmares since I escaped that filthy jail. Have you heard of Aloysius Dawson? Poor man. To die rich and alone, that was my plan for years.
Money was the only currency I valued. Now I've started to realize it's not a life worth living. Ja, nee, geld maakt niet gelukkig, gast. Echt waar. Ik bedoel, ik verdien nu ook meer. Maakt het mij gelukkig? Ja. Maar, voilà. Do you need medical assistance, sir? Don't believe that I'm the kind of man with a fragile constitution. But I'm afraid my imprisonment has done more harm than I thought. There is no need to be ashamed. We are all equally vulnerable to this disease. Yes. I know now life is as precious as it is fragile. Dat heb ik dat ook eens gedaan. Ik wist echt niet dat dat kon. Dat is eerlijk. Die kerel is dan. May I ask you what you do for a living, Mr. Kimura? I was a landlord. A wealthy one. And not a very kind one, I realized recently. Why this sudden epiphany? Is it because of your near-death experience? I was already feeling nostalgic about Weymouth, my hometown. With recent events, I'm thinking about going back there. Ja, maar dat is ook het ding. Like, mijn huisbaas kan niet zien en ik kan gewoon zeggen van... Oké, like... We never met of zo, hè. Dus dat is echt geen... How is the situation in the West End? I've heard rumors about armed men patrolling and fighting infected citizens in these very streets. I was lucky they didn't shoot me when I was abducted. Van iemand die ik niet ken. Dus dat is ook zo heel raar. Allee, alles is er gewoon heel raar. Why are you so nostalgic for your hometown, Tadao? I was focused so much on making money, I almost forgot that my relatives and friends are threatened by this epidemic. Have you heard anything from your family? I was not only a bad landlord, I was also a bad husband. I've not seen my wife and son for years. Busy, busy, busy. At least now you're ready to go back and see them. Maar ja, op zich... But don't be surprised if your son bears a grudge, sir. You make it sound like you suffered from an absent father yourself, Dr. Reed. Well, I'll keep your warning in mind. Have you no friends at all? Over the years, I'm afraid my greed turned me into my friend's adversary, while I became friends with my professional rivals. Those you grew up with didn't share your views on money and success. Would you believe I was once a member of poetry circles and an astronomy club? We were young, such joyful dreamers then. But I stopped laughing long ago. Like, what the fuck? Echt waar. Can you change? And is it what you really want? If so, it must come from within, not without. I've seen what an altruistic gesture can do. Nothing forced you to save me, Dr. Reed, but you did. I will follow your example in these matters from now Ik kan het niet on. anders zeggen, ook niet. Dat was gewoon een eikel. En ik weet dat ik deze ook op YouTube zie. Mijn mag die daar ook zien. En die kent mij wel. Allee, die kent mij niet, maar die heeft mij wel al gezien. En dat het wel was, zei ik het wel tegen hem, maar die ook niet echt super, you know? There is no need to thank me. Rescuing a London citizen should not be out of the ordinary. Though I'm afraid it may appear so in these difficult times. You did not only rescue me, you fought for me. You put your life in danger to save me. That's quite extraordinary. How will you cope if you're attacked again? I don't know. I've heard about these men and women who patrol the West End every night, chasing criminals like my abductor. Ik kan ook niet zeggen van, Maybe I should join them. want ik had zelfs geen telefoonnummer. Weet dat ik zelfs What can you tell me mailadres about your had. abduction? Ik had If niks, you really hè. want to know, Niks. I was locked in that building for 3 or 4 days. My jailer was insane, Allee, ja. mumbling about Dat sacrifice was and echt niet leuk. voices. Dat was echt niet fijn. Dat was echt niet fijn. Echt niet. What did he say about voices? He constantly whined about the voice of his master, ordering him to do terrible things. Nou ja, He
wanted to silence the voice by offering blood. My blood. Dat is nu wel voorbij, al van half. Enerzijds voorbij, maar we zijn intussen oktober. Ik ben verhuisd op 1 juli. Allee, 30 juni eigenlijk. Dus 30/6. Ik heb nog altijd niks gehoord over mijn waarborg. And why didn't he sacrifice you? That was the weirdest part. He claimed to spill blood was not enough. It had to be done when some stars were aligned. Which stars? That's the whole point. Hij stuurt niet meer. He wanted me to talk to him about some Red Queen configuration or constellation. Ik ben er vanaf Never heard of such an astronomical term. dat we dat best wel aanpakken. Ze hebben wel gezegd hoe langer dat hem wacht. Want hij ging van alles laten repareren en doen. Ik ga ook eerlijk zijn, alles dat gerepareerd moest zijn. En dat was al voordat ik erin trek. En die is aan mijn nek aan het smijten. En zo van alles. Echt waar, het is Tell me, a Tadao, lot of why shit. was your abductor so interested in your Dus, passion for ja, astronomy? ik wist direct dat I ik don't het know. zou terugzien, dat ik het ga We met a terugzien. few times at the Royal Greenwich Observatory. He seemed to share my Allee, dat is wat hobby. ik wijs. Then he invited me to his house and locked me in. Ik hoop van niet, want ik zit er ook geen persoonlijk over voor al die 7 meter. Yes. Astronomy is a fascinating subject. When I was a child, my mother bought a small telescope for my sister and Die I. makelaar, We spent many Ja, a pleasant dit doe ik evening stargazing. Stars are not just dots in the sky, Doctor. They are the key to our understanding of the cosmos. gewoon te komen kijken. They remind us Ah, ja. how Ik insignificant voel we niks are. aan daaraan. You're right. Het gaat daar niet zijn. But children love magic and stories. I remember our mother told us constellations have the power to protect us. Protection by Ah, ja. the light of the stars. Geen tocht. That's sweet. You remember the Nice. name of these constellations? Gaat er niet mee vanaf doen. Dat was lekker al zo. Dus zeker een tochtstripkanaal was dat natuurlijk niet de juiste. Ik kan het gewoon zo wel laten uiteindelijk. Ze zijn gewoon zo vertrokken zonder die tochtstrip. Ik heb het er niet meer aan gedaan. Ik kan dat echt... Allee ja, oké. Ik had het in huis, ik had het gaan halen, maar ik had echt zoiets van deze gast. Dus ik kreeg ook dan de deur niet meer dicht. Allee, ik kreeg hem wel dicht, maar ik kreeg hem niet meer open. Dat was altijd wel een probleem ergens. Ik weet wel de vraag niet meer. Shit. Pegasus. It was the constellation my mother liked the most. Memory is a strange thing. Dus I ja, can recite without hesitation the names of the 88 constellations, die eet maar gast. yet I Wat je barely daar remember deed. my own childhood. Did he fake his interest in astronomy to get close to you? No. In his madness, he spoke about a blood sacrifice to be made to his master when the stars align to a specific configuration. Ik heb er nu echt wel één uit het huis. Ik zei het, die komt er echt voorop, nu ook. De ramen in mijn appartement worden gedaan binnenkort. Goodbye, Mr. Kimura. Take care. Eindelijk. We zijn al binnen London heel has bezig brought so geweest much pain to me. voor dit te doen. Dus het mag nog komen. Maar die heeft letterlijk gewoon ook naar de stiek gebeld van als ze nou niet gedaan zijn, mijn buurder kan er ook niet blijven. Like, allee, ja, dat gaat gewoon niet. Dan zegt ze van, oh, dat moet er nu ook niet zeggen. Like, ik ga niet weg. Like, nou, waar moet ik nu? Ik bedoel, ik heb geen geld. Vrij letterlijk, ik heb geen geld. Nee, random gaan giften of zo. Good evening, old chap. Are you all right? I won't lie to you, Johnny. you know what I'm I not mean, well, like- man. Je verhuist, dus je hebt gewoon geen geld niet meer. Dat is gewoon... Wel, dat is Have you echt any verhuisd. news about Aloysius Dawson? He was aware Probably of with many Papa things, Mac. many secrets. It's obvious a vampire assassin must have got to him. He knew too much. Do you need medical assistance, Clarence? It's a little late for visiting hours, don't you think? Yeah, but you know, my neurology, I will see you later. When did you escape the war and return to London? ja, dat is zo... You know what's funny? een dingetje. I almost never think about the war. Not anymore. Dus ja, nee, die I'm involved in die doet another echt kind veel, of like, battle now. Die mensen woont in Wallonië en die komt zo speciaal naar hier voor zo'n keer een check-up te doen. Dat is ook zo van, dude, the fuck.
Jij woont in Wallonië. Mijn vorige huisbaas woonde in Niepoort en die woonde in Oostuinkerken. Dat ligt er fucking naast. Dat ligt daar naast. Hoe moeilijk is het dan om even langs een uur te gaan als er iets is? Of een belletje te geven of iets? Nee. Ah ja, trouwens, dat mailadres weer erin heb gehad. Heel simpel. De index was verhoogd. Klaar, ik had een mailadres. Not even kidding. Echt waar. Dat was een hel. Maar ook gewoon die plaatsbeschrijving en alles, tegen dat alles volledig in orde was. Ik woonde daar dan al 2-3 maanden. Dus vandaar denk ik ook dat ik niet direct een mail mag verwachten. Maar nu wordt er wel gezegd van hoe langer het duurt, minder dat ze op hem te staan, waar dat ik meer tegen kan. Dat is ook positief. What is this new battle? I saw terrible things during the war. Horrors I thought I'd forget. Wat ik heb meegemaakt, dat mag They're echt here too. door het slijk gehaald They're worden. everywhere. Ik ben niet zo Vampires. van wraak op het een of het ander, lang niet meer. Maar I know what you mean. deze vlak ja. I haven't had much time to think about the war Ik either zeg since tegen my mijn return. maat. Mijn Of maat course. was toen bij de The eerste epidemic, basisbeschrijving, I dan bet you've zei, been busy as well. amai, die wordt Forgive pist. me, Johnny. I Maar we didn't hebben want geen to sound contact meer, selfish. hè. Maar toen, allee, die is mee geweest en alles, die alles meegemaakt. Ook met die gast. Ah ja, dat zie ik er al. How is your wife, Venus? We've spent so much time away from each other. And so many Ik things kon have dat wel zeggen, sorry. Is everything all right at home? Surely Venus was relieved to see you return from France in one piece. Have you forgot what people are like in this part of town, Johnny? Venus fears for our family reputation. Now her husband has become the village idiot. Oeh, we hebben een nieuwe. But you're alive. You returned in one piece and you have a Dus family. ja, How many soldiers can say the Kijk. same? Believe me, it's not voor dat quite that droogmelden zijn simple. al verplicht sinds zoveel jaar. You, I'm not als the je dat niet man had- I used to be. Serieuze boete. We doen ons best. Echt waar. Venus is poisoning you, Clarence. She wants you dead. So she really hates me that much now. My poor wife. I had no idea my research would drive her to such Ik extremes. denk ook altijd I'm dat mijn sorry, levens aan mensen Why would you tell vaak me van that? naam laten veranderen. First you returned from the dead, and now you tell me my wife is trying to murder me. Tweede woord is dat. You're a stupid bastard, but you're my friend, Clarence. And I don't have many left. I don't want you to die. Not like that. But I love her. I love my wife. Did I make her suffer that much? Have I become such a burden? So you have no suspicions about her at all? Nothing in Venus's behavior has seemed odd since you returned. Frankly, it's my behavior that's been odd. Ever since I got back from the war, she accuses me of being paranoid and delusional. You need some rest, Clarence. You should try to... Wedden dat hij gewoon zijn vrouw gaat vermoorden heeft. Allee, dat denk ik. Kan het helemaal niet, hè, maar... Tell the truth all along. Nobody takes them seriously. Sir, you are not welcome. Ik ben Arthur. Ik moest eigenlijk ook niet daar zijn, hè. Kijk, echt geen zin in to be honest, zo even weer opzoeken. Zo even... Nee. Ik wil ook niet met iedereen praten. I cannot enter. Nee, maar ik ga wel eigenlijk niet. Stelk ja.
is al 9 uur. Dat betekent dat we al 2 uur op kast zijn. Meestal stop ik zo rond 3 uur of zo. Like. Zeker qua Vampyr soms 4 uur bijna. Maar we zijn nu ook wel oké gestart, hè, 7 uur. Kon misschien iets vroeger gestart zijn, maar ik heb nog mijn afwas gedaan, ik heb een beetje mijn strijk gedaan, een klein beetje. But hey, now I have clothes to wear again. So that's nice. Basically off. Ja, nu gewoon eigenlijk naar de andere kant. Oké, whatever. Oh, we hebben deze al eens gedaan. Allee, dat denk ik toch dat we wel eens langs die sewers zijn geweest ooit. Volgens wat ik me kan herinneren hebben we dat wel eens gedaan. Ja. Er krijg ik echt van alles, ik spans niet. Ik ben niet eens, allee, het is niet zo een zwaar horrorspel, waar je van zegt van oh, eeuw, bang, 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 of schrik, schrik, schrik. Maar ja, nee, het is niet mijn... It's locked, all right. Ja, maar ik zou nog wel begrijpen. Maar ja, toch. Niet heel fijn als dingen locked zijn. Ik vraag me altijd zo af van waarom ze die locked zijn. Like, sowieso komt er dan nog iets, hè. Het is niet vandaag, dan is het morgen. Basically dat. Ik weet het wel niet. De sewers kennen het hier wel. Verhaaltje qua de sewers. Dat vertel ik eigenlijk vrij vaak als ik hierin wandel. Maar het verhaal luidt als volgt. Ik ben van Antwerpen. Of van kanten Antwerpen. Ik ben daar vrij gewend om... Hoe moet ik zeggen? Hier was beter, denk ik. En ik had een fantastische school. Deze mag echt wel met een klont zout gebruikt worden. Ik had geen fantastische schooltijd. Dat is een fantastische school. Ik ben Wilbaar was een help. Maar in ieder geval, we gingen eigenlijk altijd naar Antwerpen voor bepaalde zaken. En we hebben één keer de Antwerpse ruien gedaan. Nu, het fijne aan de Antwerpse ruien is niet alleen de Antwerpse ruien zelf, maar het fijne is dan vooral het feit gewoon dat we eerst This nog... place has been ransacked. Het fijne is dat je dan ook nog eens eerst... Oh, Harriet Jones, nice. Het feit is dat je dan eerst nog... Oh, dan zou ik mijn brand kunnen afmaken of het een of ander, dus dat ga ik niet doen. Het feit is dat je dan eerst nog zot lang met de fiets onderweg bent. Want bus pak je, een tram. Oh nee, nee, nee. Sanne mag sparen, kom staan. Nee, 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 nee. Zo werken we niet. Nee, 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 nee. Oké, geen probleem. Wij met dat fietsje naar eerst naar Beveren. Dan van Beveren naar Antwerpen. Ik kan u verzekeren dat dat niet plezant is. Je zit eerst al 20 minuutjes onderweg naar school. Dan is ze zeggen van, ah, maar nu moet je eigenlijk langs huis rijden. En dan zo naar Antwerpen. Plus dan nog eens de voetgangerstunnel. Het fijne is, ik heb dyspraxie. Ik kom daar ook niet zo vaak vooruit. Zeker niet online. Maar ik heb dyspraxie. Dyspraxie is eigenlijk dat je onhandig bent, coördinatieproblemen en het een en het ander. Wat je wel wat ziet soms. Maar in ieder geval, die voetganger snel, ja, ja. Hij is van, oh ja, we kunnen met de lift. Ja, nee, we gaan met de roltrap. Zie jij mij op de roltrap met een fiets meepakken? Ik dacht het niet, hè.
Met andere woorden, ik had schrik dat ik mijn fiets ging vallen, maar die achter mij, die hadden nog meer schrik dan ik schrik had ervoor. Echt waar, ik zweens niet. En elke keer dat dat zo'n klein beetje bougeerde, die achter mij waren echt zo van... Jij dat laat vallen, hè, maat? Ik zweer, hè. En ik echt zo van, I know, I'm trying. Het was echt een hel. Er had zelfs letterlijk zo de ergste gast van mijn klas het zo af en toe zelfs zo mijn fiets meegepakt, omdat hij zoiets had van, dude, je bent aan het klungelen. En I was like, thank you, but I also hate you, I guess. I don't hate you, but you hate me, eh? You helping me, eh? That is normally not how it goes, eh? En ja, dat was all echt... been slaughtered. Pre-one. No, not their style. Like, even serieus. Veel kan een gast bloeien, hoor. Where has Harriet gone? Ja, then again, She must have left a trail I could follow. Nu, ik kan deze keer niet 2 weken al mijn regels, dat is wel positief. Maar ze waren er wel voor een week even. Dus van, hallo, hier zijn we al. En dan zo echt zo van, ja, maar ga er nu volgende week ook zijn? Ja, blijkbaar wel. Ja, vandaag zijn we er al. Oké, we gaan nog eens lezen. Supremacy of Ekans. Dat klinkt als Ekans. Anyway, it is no coincidence that Ekans are the... Also coincidence, hoe raar is dat niet geschreven? Zwat. That Ekans are the most eminent and most numerous of all vampires. Ekans are a true aristocracy. Echt waar, ik kijk altijd naar de aristocraten als ik dat lees. Of immortals, and if I may add, they are the only ones able to stay at the top of the food chain. Everywhere I traveled, I only met Ekans, assuming mortal lives or forming an immortal society. Ekans are the most human, most clever, and most educated of all vampires. Don't get me wrong here. I have nothing against more exotic species like Volcard who share the gift of immortality with us. Most of them can prove useful, if properly canalized toward a clear goal, but they lack the most important trait of all, the ability to mingle with mortals without being spotted. Therefore, the Escalon Club should only accept Eken of the highest lineage as member of its inner circle, depending on circumstances. Focots could be accepted as war dogs or hunting hounds, as long as they obey our laws. Luckily enough, these lesser cousins have a natural tendency to submit and obey their masters. From the Law of Escalon by Lord Redgrave, founder. Such as. Okay, dus gewoon hier. Oké, dus hier is eruit weer het doel. Maar basically hier is er gewoon niks. Buiten dat ik een rat hoorde hier ergens, maar ik zie er hier niet meer. Ah jawel, hier. Ergens. Er kroop iets. Ik heb letterlijk gezien, hè. Oké, jongens, fuck it. Gewoon weer. Doesn't matter. En meer had er aan precies eigenlijk. Ah, maar hier is het stapje. Het is wat gewoon ratten, maar ik zie het wel niet. Dat heb ik zo weer een typische. Ja, nee. Like, hier stopt het zo, hè. Okay. Of wat ook kan zijn, dan zeg je hier die trail, hè. Hier blijft hij wel zo schoon gaan. Er zijn ook van die maar.
hoor echt dingen in mijn hoofd, ik zweer u. Nee, dat was dus geen pijl. Dat leek een pijl. Nee, want ik blijf er echt wel goed vinden. Dat is ook zo het grappige, hè. En nu weet ik dus niet of ik effectief iets aan het vinden ben, of dat het gewoon weer is van... Ja, is zo pijzen van, maar meen je deze nu? Dat je niet meer weet of je dat geweest zelfs? Dat is wat doen. Absoluut geen idee. Zoals met Harriet Jones zo. Take not a step further, child, for you are unprepared. You, at last. I wondered when you would show your face again. Step away. We have nothing to discuss. Desist, child. You cannot confront the monstrosity unleashed upon this land without due preparation. I shall not allow it. All right. Sorry, ze geen But no more riddles. Enough of the obscure songs and prophecies. Just let me pass. I ask questions, and you answer them. My words have been as clear as crystal lakes, my child. You seem unwilling to drink, to listen, to learn. Ik zei het, ik vergeet echt om de haverklap dingen, dat is niet normaal. Why did you choose me? Only you could provide a modern, scientific answer to this ancient, mystical threat. What kind of modern answer? Disease, contagion, and contamination. How they course through veins is your dominion, my child. Your choices have made you. Only you can save this land. Merci. Speak to me of this ancient threat. The blood of hate. Vessel of the wrath of the goddess. When she awakens, a disaster will be born into this world, for she is hunger and anger. What is your true appearance? I do not understand. This is who I am. Met die 4 horens. Sure. Blood? You are made of blood? Surely you are joking. Why would I? And no, I'm not made of blood. I am blood. Blood is what I am since my birth and for eternity. Oh, zalig. Blood. I am Who blood. are you, And I want blood. Tell me your name. I am your maker. Sorry, ik kon ik niet gelijk. I am the servant of the Red Goddess and protector of this land. I have many names. Just give me one, then. There are those who call me Merdin Wild, the Wild Horned Man. But I never was a man. I was born out of blood. Ah, het is een G-force die vergaat. I'm here to stop Harriet Jones. She is the original carrier. The well from which this corruption flows. I have heard you, but be wary. Harriet Jones's mind is no more. She has metamorphosed into an apocalypse. Born from, drenched in, and driven by the blood of hate. What is the blood of hate? It is the curse of the goddess. It is the hunger in you, the need for blood, the will to strike and to punish, to spit in the eye of God. Tell me about this disaster, creature. I know London fell victim to such a thing in 1666. A disaster is pure anger born through blood. Its name means bad star, for they only appear when our queen unleashes her unquenchable wrath upon the world. And who is this queen? She is the Red Goddess, the Queen of Blood.
In my youth, 100 lifetimes ago, she was worshipped as the Morrigan. She is my mother. She is yours, too. The Morrigan? The Celtic goddess of war? Is this a ruse of some kind? She has been worshipped in many forms throughout the ages. The true nature of the Red Queen is beyond your comprehension, eluding even mine. But know this, she is a vengeful mother. So the disaster is some sort of accident. A disease vampires carry dormant in their blood, waiting to emerge. That's your modern answer. But a disaster is at the same time both less and more. Tell me what it is then, in your own words. A disaster is the pure will of our queen. Whenever she dreams of walking this earth, she awakes in this putrid vessel. I only wish to know how to put an end to this epidemic. To perform an act so noble, you must protect yourself from its poisonous kiss, my child. I know. McCullum used such a serum when trying to kill me. However, I have produced a more efficacious version of the antidote. Your final task awaits you at the end of these tunnels. I've known for ages you were worthy of this challenge. My champion, Bittersweet. Final task. Will it be over then? Once I've defeated this creature? Yes. The threat will dissipate like snow. For you will have purified its source. And then what? What will become of me? How would I know? I am no god, and your fate is in your own hands. For you are our champion. What will happen thereafter? What future awaits me beyond these dark tunnels? Your fate, my child, and the fate of this land. A disaster is about to enter this world to smite us all and teach us humility. You are our final hope. You tricked me. My sister died for your schemes. I have brought suffering and tragedy into this world. I am not, nor will I ever be your champion. Very soon you'll come to know that sacrifice is sometimes necessary. I understand the grudge a child bears towards his father and mother. Be brave, my child. Gaan we verder doen met Harriet Jones. Nu vinden we het zo allemaal oké. Wat ik doe, like. I can't believe I'm doing this. You've been doing this for, yeah, not centuries, but quite long actually. Yeah, like I said, it wasn't centuries, but long enough. Ik voel een battle opkomen. Like I said, ik voel een battle opkomen. Oh, I'm sick. So sick. Doctor, help me, please. I'm in such pain. I'll be glad to be of assistance. Oh, I'd like your help, Doris. Liars! All of you! Ja, kill. Maar u gaat ook nu al gebeuren. My poor baby. I've been such a bad mother. But the Queen herself forgave me. Gave me another chance. Harriet, you must stop all of this. I can't let you infect anyone else. How dare you interfere with the Red Queen's plans, Doctor? How can you stop the course of nature? Ja, dat is spuwen, dat is tegen de wet. Wat kun je serieus?
was a good mother. Shadows will devour you all. For the love of God, help me, Dr. Reed. Ja, het is even zoeken dat ik weer alles heb. Kijk eens. Als je niet mijn maar ja, als ik nu serie heb, ben ik dood. Dus dat gaan we niet doen. Ja. Maar ik zei het gewoon te veel een keer dood. Voilà. Ik zei het, we moesten gewoon even doodgaan. Dat is normaal. Eén, ik heb dit spel ook nog niet gespeeld. Volledig, dus dat is een ding. Ik speel altijd alles gewoon van scratch. Hè. Bij mij gaat er niks zien dat ik al lang gespeeld. Buiten dan inderdaad Dead Space Chapter 1 had ik al eens gespeeld, denk ik ook gestreamd. Ik ben vrij zeker dat ik die eigenlijk al had gestreamd. Chapter 1. Chapter 1 voltooid, dat is ook zo raar. Heb ik dat echt gestreamd ooit? Maar ik denk het wel. Oh, ik weet het gewoon niet meer. En ik heb dat niet gestreamd. Nee. Ik heb dat gewoon ene keer eens gespeeld met mijn ex. In de zetel. Oh, dat was niet. Dat was nice. Dat was wel handig aan de studio. Even wel eerlijk in zijn, dat was handig aan de studio. I have this thirst for blood. This is Ja, maar ja, ik ken hem dus veel mogelijk, dus I can't believe I'm doing this. Dat we dan waarschijnlijk. Allee ja, dat is een hideout zoeken, ik ken het hè. Oh, er was nog eentje. In ons This despicable. They took my daughter from me! Ja, zeg, ik heb het erbij. I've been alone all my life. Wat redelijk is. Ik wou juist mijn serum pakken. Ik wou echt juist mijn serum pakken. Ik dacht van, dan gaat weer lekker zo naar beneden. Mijn held lekker zwaar naar beneden. Ik denk dat er zonlicht was, maar ik heb er niet echt op gelet deze keer. Dat ik de vorige battle weet ik, dat er echt, ik weet niet wel zo was. Dus ja. Het is wel tof, zo al die lichtjes en zo. Ik vind het echt wel gezellig ook. Kat vindt dat iets minder gezellig, maar het is ook wel curieus. Het is zo een beetje van beiden. Up in the sky, flies and high. Ja,
en dan spelen ze dus continu, dus ja. Dat is ook letterlijk een pijl inhouden op. I have this thirst for blood. Meestal ben ik aan het werk terwijl I can't believe I'm doing this. Dan is dat zo met aan het praten met mijn klanten en zo. This is despicable. En dan onder de maar gewoon de I can't believe I'm doing dat is zo this. grappig, de geluid dat hij ook maakt, like hilarisch. Maar dat is het eerste dat hij ook doet, hè. Nobody ever helped me. I've been alone all my life. Wow, not bad. Is wel bijna aan. Zonder dat ik zeker ben. Dit is er aan. Dit is wat veel. Hoe pakken nou? Is this a dream? Oh, wat? Wat is dit? Anger, I feel. It's Oh ja, dat is een Red Queen. Wauw. intensely. How irredeemably are you all going? Oké, wauw. Dat is hier op een kickback te maken. For this is my body. Give me more. They are so. Such innocence. Such guilt. I will reap the feed your smothered child. Abundant the harvest, red the crop. Collega. Come on. Give me more. They are
so young, so tasty. Cause that was one thing, but one of these it does one in one thing. Allee, wij vergeten het. Even vaststappen, ja. Ik kan hem niet eens dat ding. Ergens aan de hand kan men niet zien. Oh my god, dude. Kan die ook nog eens doen, hè? Like, come on. Eat, for this is my body. Blood, feed me, give me their lives. Okay, great. We hebben een trofee gewonnen! Een gouden. Een natural disaster. Even checken. 2 secondjes. Duurt lang. Plots zit ik op Steam. Op mijn PC dan. Zo, hè. Even checken. Ja, ik weet dat ik mijn achternaam niet uitgezien. Shit happens. Even zien. Defeat the disaster. Dat was het, oké. Nice. No one could ever defeat you, mother of us all, for you are our every root and leaf. You've always been my most amusing son. Then go back to sleep, my queen, and smile at us from your dreams. Did they feel my wrath? Have they suffered enough? More than ever, mother of us all. Until the next time. Until the next time. Wat was dat? Oké, het was niet super, ja, niet super moeilijk weer, maar het is ook omdat ik er wel wat terug aan ingekomen ben. So it's over then, young Ekon. You have put an end to this terrible menace. Old Bridget, what are you doing here? This is my realm, Ekon. This is Suascal territory. But they were all massacred by the monstrosity that Harriet became. Others will come, engendered by deceitful vampires. I don't mean you, of course. Best? Dat zal dan best een dag niet. Ik bedoel. I thought you'd been slaughtered, with all the other Suascals. I was up above, in search of help when Harriet suddenly turned into that thing. I have no idea what it was. It's over now. London is no longer shrouded in the disaster's shadow. We're all safe. Yes, you prevailed in the end.
I hope you'll forgive me for the way I treated you when first you presented yourself at our gate. No need to apologize. Really. Perhaps there will be no stories told or songs sung of what happened here today. But I'll know the truth. Jonathan Reed, newborn vampire, stepped forward and saved us all. I'm honored to be part of this city's legend. Thank you, old Bridget. May I ask you just one question? How could I refuse you anything now? Can you even imagine? I'll answer just as I answered Lady Ashbury when we met a few nights ago. Who are you? Really? I was born with the name Bridget Eleanor Wellington. In 1738, my beloved and immortal husband decided to preserve my beauty and youth forever by making me drink his blood. You were Lord Redgrave's wife. Then the pompous fool rejected you, did he not? It was about 200 years ago. Peace found me in time. And I sincerely hope it will find you too, now that all is over. No, it's not over. Like the fuck? I may have ended the vampire epidemic, but I still need answers from the woman I love. I feared you would say that. Go then, young Ekon, and face your fate. Just remember that I'll always be here for you. Oh, Bridget is echt cute. Ze is echt zo lief. Ze is echt zo de mama zo. Maar not a mama, but a mama. London has been cleansed. This catastrophe came about when an ancient malignant will crossed paths with mortal imprudence. For now, we are safe. For now. My craving for blood remains. Red like hate, red like hunger. Red as life and death, passing from one immortal to another. From predator to victim. Patiently biding its time to rise again. London has been cleansed for now, but there's a simmering hatred, fear, and old grudges. When will we succumb, mortals and immortals alike? The next disaster is only a matter of time. My only hope now is to catch the woman I love, to understand why she fled, and unmask the secret that has been lurking in her blood for so long. Zo mooi gedaan, wederom. Of we gaan ergens anders naartoe? Is dat wat het is? We gaan gewoon ergens anders naartoe? Wat is dit? Ik wil dat niet uitgespeeld hebben. Niet nu. Ik kan dat echt niet games uitspelen, dat is echt mijn biggest fear. Well, this is it. Lady Ashbury's domain. Why am I not surprised it's not on any maps? I'd better hurry. Oké, we zijn aan chapter 7. En ik heb gezien dat we inderdaad nu dingen zijn. Het was een kort chapter eigenlijk. Allee, niet gezien de tijd, maar meestal duurt dat echt super lang. Maar waarschijnlijk omdat ik niet zo zwaar heb moeten zoeken deze keer. Zie, we zijn nog eens extra gesaved, dus dat is positief. Dus ik ga niet zoeken achter een hideout, ik ga wel eens kijken. Oei, ja, unknown area. Ja, dus dat is dat is chapter 7, dus ik denk ook wel act 3 als ik het zo heb gezien. Allee, het staat er niet, hè, maar je kunt dat ook niet zien. Like, als je zo gaat kijken, je ziet dat ook niet, het staat gewoon chapter 7. Maar niet van, oh ja, het is die act of zo. Like, het staat altijd aan het begin. Zie maar, kijk hoe kort. Like, kijk, dit was chapter 1, quarantine, right? 2, ça va. 3, 4, 5, 6. Als een, het viel echt wel mee. En dan heb je 7. Ik denk echt dat we er bijna zijn. Dus ik ga bijna afscheid nemen van Vampyr. En we hebben dat heel lang gespeeld.
We zijn er eigenlijk mee begonnen vorig jaar met Spooktober. I know. Like, hoezo kun je dat doen? Ja, shit happens, hè. Persoonlijk leven denk ik ook wel dat iedereen dat wel kent. Dat je wel heel veel aan hebt te doen. Maar ik zit me gewoon ter pakken, dus dat is wel positief. Plus nu ook met die planning dat ik volg, is echt wel positief. Maar ja, nee, we zijn er bekend. Ik kan er wel toch in dat we er bekend zijn. Of dat we nu aan de volgende act zijn, gewoon dat. Want bij dat 1, 2, 3 één act waren en nu deze ook weer een act. Dus ik denk dat het zo is. Ik weet het niet, hè. Just saying. Ik had misschien wel meer mensen kunnen saven, I guess. Maar ja, it is what it is. Ah, ik had hier nog firearms mee, dus maakt niet uit. Ja, dat was het. Ik heb niet zo heel veel kunnen doen. Nee, maar dat is wel nice. Dat is wel nice. Ja, een hideout ga ik nu even niet kunnen vinden natuurlijk. Want ja, we staan op 1500 XP. Zou het wel nice vinden voor in te lossen en een hoger level te kunnen krijgen, sowieso. Maar we zitten aan chapter 7 en chapter 7 is voor volgende keer dus. Normaal zoek ik dan wel een hideout, bla bla, maar als ik dat nu ga doen, zit ik weer in de game en dat is niet de bedoeling. Dus vandaar. Gaan we het hierbij laten, dan gaan we hierbij stoppen. Zo, ja, zitting. Oh. Gewoon een 5. Shit happens, gewoon een dit. Dus nog een beetje de muziek op de achtergrond. Gezellig. Dus ja, dikke merci voor even mee te kijken naar chapter 6 van Vampyr. Voor de eerste keer of voor de tweede keer, ik weet het niet meer. Ik denk dat ik chapter 1 ook wel volledig heb gedaan, 9 van de 10. En deze chapter dus ook volledig. Dus bij deze, dit is dus ook een beetje een walkthrough voor de mensen die het nodig hebben. Ik vind het nou ook niet zo slecht gedaan. Allee. Ja. Het viel nog wel mee. Het klungelige is er zo wel aan het afgaan, dat is altijd positief. Maar in elke game heb je dat even, hè. Als je zo begint, er is wel wat klungelige. Dat vind ik toch. En als je dan even zo'n poostje de game bij rust laat en iets anders gaat doen, ja, dan verleer je ook wel wat dingen. Dus ja, bij deze een dikke merci voor mee te kijken naar Vampyr. En ja, ik zie jullie de volgende keer in chapter 7. Hè? En ik ben een keer benieuwd of het dan effectief gaat eindigen. Want London might be saved, but is the world safe? Dikke merci mannetjes. Lot een volg achter. En als je deze ziet op YouTube, want ik ga het er direct bij zetten. Subscribe ook op YouTube. PSN Gamegirl. Op Twitch is het Fristy, _E___. Waarom is dat verschillend? Dat komt nog van heel in het begin van gewoon op Twitch streamen. Dat is echt van heel in het begin eigenlijk. Basically komt dat doordat ik eigenlijk begonnen was met YouTube. En op YouTube noemde ik toen PSN Gamegirl, omdat daar al mijn PlayStation shit opkwam. En dan ben ik eigenlijk begonnen met Twitch. Omdat YouTube gewoon niet meer trok. Vroeger wel, maar niet meer zoals dat vroeger was. En dan ja, ben ik gewoon op Twitch gekomen. Dat is gewoon hoe dat het is. Ben ik op Twitch gekomen. Ik ging ook altijd live via de PlayStation zo op YouTube in een tijd. Maar dan ben ik effectief gaan investeren in een mooie PC, een deftige PC. Ik op heel veel dingen kan doen. En vandaar eigenlijk. Gewoon zo begonnen en ja. Vandaar dat het nog een beetje anders is, maar ik moet het een keer veranderen. Maar ik dacht dat er op YouTube ook iemand was met dezelfde naam, dus dat weet ik niet meer. Maar zwet, dat moet ik nog wel uitzoeken hoe ik het ga doen. Het gaat een beetje raar zijn, zo van die allemaal uit te geraken. Dit is been a long time, maar het zou wel nice zijn, dat het gewoon allemaal hetzelfde is. Dus een dikke merci voor even mee te zien. Lot, de volg echter, dan zit jij altijd genotificeerd. Of ja, dat is een moeilijk woord. Dan zit jij gewoon altijd... Ja, nee, dan weet je gewoon altijd wanneer ik live ga. Voorlopig is elke dinsdag en donderdag. Maar volgende week komt er de maandag bij en gaat de donderdag niet door volgende week. Puur omdat ik laat gedaan heb en anders moet ik Vampyr streamen om 8 uur en zit ik later in mijn bed. In principe kan dat. Maar dan heeft dat een gevolg voor de dag ernacht.
beter. En dat gaan we niet doen. Allee, dat kunnen we doen. Dat moet er een keer over nadenken, want eigenlijk zou het wel mogelijk zijn. Het is gewoon dan weer ambetant. Dus en mijn uren is gewoon van. En ik heb nu ook eigenlijk maar 2 vroege dagen volgende week gedaan. En die steek ik ook op Twitch. Dus een beetje van de 2. Maar then again, nu gaat het allemaal nog. Vanaf december ga ik waarschijnlijk zoiets hebben van. Vanaf januari eigenlijk, december niet. Ah, trouwens, die kat is nieuw. Ik heb dat nog niet gezegd. Het is een nieuwe kat. Hey, daar. Ik kan daar echt niet aan wennen, aan die dingen, aan die instelling. Maar ja, die kat staat dus daar. Dat is mijn thermometer. Ja, ik heb geen thermostaat in huis. En ik dacht van, een thermometer. Laat ik er oldschool doen, een thermometer. Ik vond dat ook een toffe thermometer, past een beetje in mijn interieur. Allee, nu niet super hard, want je ziet hier witte stoelen, tafel, wit. En dan een zwarte kat. Ja, mijn tv-meubel is zwart. Dus ja, past eigenlijk meer daarbij, man. You'll get a picture once it's all set up and done, maar dat heeft jaren nodig nu van meubels en investeren. Want dat kan niet allemaal in één keer niet meer. Dat is even tanden bijten momenteel. Ik hoopte ook op mijn waarborg van 1500 euro, waar ik heel veel mee ging kunnen doen, wat ik nu niet kan. En daar zit het hem. Het zit hem gewoon puur daar. En I'm not even kidding. I'm not even kidding. Ja. Dat is kut, hè. Dat is kut. Dus nu leef ik even zo van alles tot in zakken dozen totdat ik het weg kan steken. Maar het toont niet. En dat weet ik ook. Ik kan het ook in mijn berging steken, maar uiteindelijk moet ik het dan weer terug uit mijn berging halen. Want, allee, ja. Ben ik lui? Ja, maar dan nog. Het is niet hoe dat moet zijn. Dus ja. Een dikke merci voor het kijken die er juist bij komt. Ik ben eigenlijk aan het afsluiten. Sorry. Maar je kunt het direct verder bekijken. Allee, opnieuw bekijken op Twitch. En op YouTube. Allee, dat is dan wel vanaf morgen, want Twitch-regels. Een dikke merci iedereen. Laat een volg achter voor als je genotificeerd wilt blijven. Als je wat meldingen wilt ontvangen van mij wanneer ik live ga. Weten ook wanneer ik iets later ben, weten wanneer dat ik op tijd ben, weten wanneer dat ik ga streamen. Ik volg mijn planning nauwgezet, maar soms kan het wel eens uitlopen of het een of het ander. Dus laat het zeker weten. En ja, vanaf januari gaan er waarschijnlijk minder streams zijn, want dan werk ik tot 8 uur 's avonds. En als ik dan een dag erachter om 8 uur 's ochtends moet opstaan, dat gaat hem niet worden. Tenzij dat ik echt gewoon weer depressief ben, dan waarschijnlijk wel. Zoals vorig jaar. Maar in ieder geval, een dikke merci, mannetjes. See you next time bij Vampire of Dead Space, want die spelen we nu momenteel vooral. Volgende week maandag komt er een nieuwtje bij. En dat gaat een verrassing worden. Ik kan het gewoon nog niet zeggen. En nee, het wordt nog geen Planet Coaster, maar dat is voor naast Oktober again. Dus een dikke merci iedereen. Salutjes, bikejes. En ik zie je volgende keer.